Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, brada, ga jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. En natuurlijk toe de Tapa Woyo, Blaakmarkt vandaag. Dan wil ik op het Ramande, Surinamers. Ja, en hier hebben we eentje. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Jakari. Jakari. Jakari, fijn vandaag is lekker weer. We zijn hier op de markt. Op de markt, ja. Nou, ik kom van het werk net af en ik woon hierachter. Dus ik ben even op de markt komen wat groente halen, et cetera. Oké, groente halen, je bent hier op de markt. En je woont hier in de buurt? Ja, hier vlakbij de Kraling. Oké, en hoe lang ben je al in Nederland? Hoe lang ben je in Holland? Hoe lang? Ik ben 53 jaar hier in Nederland. 53 jaar? Ja, klopt. Zang? En hoe vaak gaat u terug naar Suriname? Elke jaar ga ik naar Suriname. Elk jaar? Elk jaar, dus je kan die ticket betalen, want veel mensen zeggen ook die ticket is zo duur. Het is wel duur, maar als het noodzakelijk is, dan moet je gaan. Je moet gaan. Je hebt nog mensen daar. Ja, een hele hoop families zitten daar zo. Dus ik heb vorig jaar februari zou ik gegaan, maar dit jaar wil ik ook gaan. En over 2 maanden. Over 2 maanden ga je weer. Hey, lekker, lekker, lekker. Als je naar Suriname gaat, wat denk je aan? Nou, als je daar komt, dan is het heel relaxed. Heel relaxed, lekker hè? Lekker, ja, klopt. Lekker eten. Klopt. Maar beleid ook. Wat voor beleid? Je komt elk jaar, dan zie je dingen veranderen ook. Tuurlijk, het wordt steeds drukker. Mensen zijn ook met andere dingen bezig, maar het is nu wel degelijk. Dan zie je het verschil. Qua economisch, dat is een heel groot verschil. Heel groot verschil. Het is veel beter dan vroeger. Of is het slechter gegaan? Wat is de... Ja, kijk, het is niet in mijn ogen. Kijk, ik woon hier zo, maar het gaat erom hoe de mensen daar zelf ervaren. Wij zien dat ook. Maar u komt elk jaar. Is er een verschil met 5 jaar geleden en nu? Ja, dat groot verschil, ja. Wat is het verschil? Ja, economisch. Economisch. Duurder? Duurder. Voor ons is het ook niet duurder. Als wij daar naartoe gaan, moeten we alles meer betalen eigenlijk. En voor hun is het nog moeilijker. Want soms zeggen mensen het is duurder dan hier in Holland. Dat klopt. Echt waar? Dat klopt. Je wil het niet geloven, hè? Je wil het niet geloven, maar als je dat geld gewisseld hebt, dan zie je hoe het veld gaat, weet je. Daar gaat het om. Monnik was als ruts. Klopt. Je krijgt zo'n stapel, maar dan is het zo weg. Oké, maar je hebt ook mensen daar, je komt vaak in Suriname. Klopt. Ik heb een hele grote familie, want ik kom zelf uit Kommerwijnen. Een klein blauwgrond, Kommerwijnen, Kleefwet, ik heb daar ook gewerkt en zo. Dus. Het is spannend nu in Suriname-verkiezing. Dat klopt, dat klopt. Wat denkt u dat er gaat gebeuren? Nou, ik denk dat het een beetje kiele blijft met de 3 partijen. 3 VAP, NDP en? En met Brunswijk. En Brunswijk. Spannend, hè? Dat wordt spannend. Echt waar. Dat meen ik echt. Dat is inderdaad spannend. Laten we hopen dat het alleen maar beter kan. Wie daar ook komt, het moet beter gaan. Het moet beter gaan. Wat het ook gebeurt, als je je hier insnijdt, dan blijft hetzelfde. Het is allemaal hetzelfde. Ja. Zo is dat helemaal. Wat ga je koken vandaag? Ik ga vandaag een beetje Chinees halen. Chinees? Ik heb net gewerkt, dus ik denk nou ja. Want ik heb zelf een eigen kleine rijschool, dat doe ik daarmee. Rijlessen? Ja. Okay, mooi man. Dus, en dat gaat goed? Ja, goed. Echt waar. Okay, geweldig. Ik hoop dat mensen snel bij je komen voor te gaan rijles. Ja, thanks. Regel. Oké, succes. Bedankt dat jij hebt even praten. Kijk je wel eens naar Kulturu TV? Ja, ik heb helaas Almere gezien.
Heb je mij Almere gezien? Oké, daar heb je mij herkend. Ja, Til, ik hoorde die stem net. Ik zeg, nou, dat is hem. Maar je was net hier, toch? Ja, inderdaad. Nou, bedankt. En succes. En als mensen een rijles mee willen nemen, waar moeten ze gaan? Nou, ze kunnen altijd bellen naar mij toe, hoor. Waar? Ja, in Rotterdam. Ja, heb je een nummer? Dat is 06 511 65 319. Oké, mensen, rijden. Oké, dankjewel. En thank you, hè. Succes. Ja, Brarangasa, hier zijn we weer Cultuur TV speciaal voor jou. En hier zien we een pracht van een mevrouw hier. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ludwina. Dag, welkom. Je bent hier lekker op de markt. Ja. En ik gaat groenten kopen. Wat gaat u doen vandaag? Kom hem lastig vallen. Je komt hier lastig vallen. Mevrouw, ik zie even een prachtige kleding aan. Wat stelt het voor? Het is een jas. Ik heb het gemaakt van Afrikaanse stoffen. En eigenlijk horen ze bij een boeboe, zo'n grote Afrikaanse jurk. Oké. Het is echt een beetje, ja, voor feesten, ceremonies draag je zoiets. De figuren, hebben ze nog een betekenis? De stoffen hebben, al die Afrikaanse stoffen hebben een betekenis. Heel veel mensen kijken daaroverheen. Zoals deze, de zwaluw staat voor boodschapper. En dan heb je deze, dat groene, dat betekent hoop. Met al die zaadjes erin. En dan heb je onderin die paraplu, die staan voor bescherming. Dus het is toch een jas met een boodschap en het hoort er wel bij. Geweldig. Waar bent u zelf geboren? Waar komt u vandaan? Ik ben Surinamer, Minas Surinamang. Surinamang, ja, heel... Para. En hoe is het daar op Para nu? Hoe vaak gaat u naar Suriname? Nou, ik moet eerlijk zeggen, 10 jaar terug was ik er voor het laatst. 10 jaar geleden. Maar u volgt wel de ontwikkelingen daar. Sowieso. Je weet, Para in hart en nieren. Para in hart en nieren, mensen. Je ziet het hier. En het beleid, wat vindt u ervan? Het beleid is Suriname 8. Sjan moet weg. Hij moet weg? Hij is gewoon een dief. Oh jee. De dief gaat, de andere dief staat. Maar dan, hoe moet dit verder dan? Ik denk dat er gewoon nieuw bloed moet komen. Jonge mensen hier in Nederland opgeleid of in Suriname opgeleid. Die uit het vriendjespolitiek en het familiesysteem willen van de voor wat hoort wat. Anders komen we niet vooruit. Ja, oké. We gaan niet verkopen aan iedere buitenlandse investeerder. Want daar moeten we voor oppassen. Oké, maar de verkiezingen komen eraan. Wat gaat er gebeuren? Voorspellingen? Ik denk dat er weer een andere boef komt met weer heel veel beloftes en lege zakken die hij straks gaat vullen over de ruggen van de arme Surinamers. Surinamers moeten nou eens een keer slim zijn, in opstand gaan. Ja, maar ze gaan weer stemmen, maar wie komt er weer? Dat is de vraag, hè? Wat moet er gebeuren? Wat er gebeuren moet, ik denk sowieso eenheid en dat mensen allemaal hun neus dezelfde kant op hebben. Dat ze het belang van Suriname voorop hebben staan. Suriname is zoveel mooie natuur. Het is te gek dat door die goudwinning in de rivier alles, het ecologisch systeem kapot gaat. We moeten niet alleen denken aan God, aan goud of geld. We moeten ook denken aan onze toekomst en onze kinderen. Zo is dat helemaal met u eens. Oké, het beleid, je zou willen hebben dat de school, het onderwijs, heel belangrijk, gezondheidszorg. Maar daar zie je dat het een beetje misgaat. Sowieso in het onderwijs. Ik denk zelf, als ik het zie ik werk in de gezondheidszorg. Als het gaat over seksuele voorlichting naar de kinderen toe, man- en vrouwenrelaties. Ik denk dat we daar heel veel hebben in te halen. Zo is dat helemaal. Laten we hopen dat na 25 mei dat het toch iets beter zal gaan. Dat hoop ik ook. Laten we het hopen. Ik ben op de markt. Wat gaat u koken vandaag? Wat schaft de pot vandaag? Wat mooi is dat niet? Nou, ik denk dat ik sushi ga eten. Sushi? Het is mooi weer. Ik ga echt niet in de keuken. Ik ben voor Hollands. Met mooie weer wil ik niet in de keuken staan. Ik ga lekker mezelf verwennen en iets lekkers eten. U bent voor Holland. Hoe lang bent u in Holland? Bijna 60 jaar. 60 jaar, ik hoor het, ja. Bijna meneer accent, moro. Maar als er een taal dan vergeet je. Nee. Mensen die tegen me zeggen dat ze Surinaams niet meer spreken, het zijn leugenaars en aanstellers. Ik ben hier gekomen als een kind van 4 en ik spreek het nog steeds vloeiend. Geweldig is dat. Nou, ik zou u een fijne dag wensen. Blijf genieten en blijf lachen. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Is goed, bedankt. Dag Sranang. Dag. Ja mensen, hier staan we weer op de markt, Blaakmarkt. En hier zien we een meneer voor ons staan. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Dogan.
Dag meneer, u bent hier op de markt vandaag. Wat doet u vandaag op de markt? Ik spullen kopen, bananen, tomaten kopen. Oké, uit welk land komt u vandaan? Uit Turkije. Turkije, ook zo'n prachtland, hè? Maar ja, ik ben Nederlands-Turks. Met Nederlands, oké. Hier in Nederland. Wat vindt u van Nederland? Op dit moment, het parkeren is zo duur geworden. Heeft u een auto? Ik vind alles is duur in deze land. Parkeren, boodschappen, huur, gas, licht, alles. Alles is duur geworden. Alles is duur. En komt u nog uit een beetje dan? Ik? Helemaal niet. Nee? Waarom niet? Wat is er? Omdat het duur is. Ja, u komt niet uit uw werk, maar u zegt uw salaris is niet genoeg. Nee, hè. Alles is duur, maar geld, salaris per maand is echt weinig. Ja, stroom duur, water duur. Alles is duur. Gas, licht, stroom. Maar de meeste mensen die wonen in het buitenland, die denken Nederland is rijk, Nederland is goed. Mensen willen vanuit Suriname, Turkije naar Nederland komen. Ja, mensen denken wij geld hier vegen. Als je in Turkije gaat, denken ze, u heeft geld? Ja, die mensen denken wij geld vegen in de straat. Hun denken ze zo. Ja, maar het is niet zo. Nee, dat is echt niet zo. Dat is een moeilijk leven. Moeilijk leven. De parkeer heeft u een auto. Nou, niet meer. Vroeger wel. Want vroeger was het makkelijker om een auto te hebben, nu is het duurder. Goede tijd. Benzine is duur. Ja, ik vind het duur, ja. En nu bent u op de markt, is beter dan de supermarkt, hè? Ja. Nu ben ik met de fiets. Fiets is beter. Als ik auto rijd en zo, dan ga ik niet meer, kan ik niet meer redden. Nee, want alleen het parkeren al is per uur 6 euro of zo, hè? Parkeren is 6 euro en boete, benzine, duur. Alles is duur. Daarom, ik ben beter fiets. Fiets is voor mij beter. Omdat als ik ook auto heb, dan ben ik helemaal daar zonder brood. Dus u zegt eigenlijk van liever was het weer zoals vroeger. Vroeger gulden tijd. Oh, vroeger was 30, 40 jaar geleden. Was geweldig. Nederland was aardig, gezellig. 100 gulden als je zak geld hebt, dan ga jij boodschappen doen. En nu 300, 500 euro. Niks meer. Het is moeilijk geworden in Nederland. Maar nog een vraag, hè. Op dit moment hebben we minister Faber. Een minister die wil die buitenlanders weg hebben. Heb je het gevolg een beetje? Die minister die zegt van, joh, asiel, weg ermee. Ik ben niet met die meneer eens. Wilders. Wilders is niet goed denken over die mensen, over die buitenlandse mensen. Wilders kan het ons wegsturen. Hij kan het niet. Ik ben een Nederlander, ik ben een Rotterdammer. Ik zit hier in Nederland, 77 was ik hier. Oké, dus hij kan niet zeggen je moet weg. Nee, kan niet, omdat ik heb hier deze land gebracht, hard gewerkt. Mijn vader gewerkt, mijn dochter gewerkt, mijn zoon gewerkt. Iedereen hard gewerkt deze land. Ja. Begrijp je wat ik bedoel? Ja, ik begrijp. Je hebt hard gewerkt in Nederland. Wat zegt u? Je hebt hard gewerkt hier en nou zegt Wilders, jullie moeten weg op donderen hier. Nee, ik kan niet. Kan niet. Niemand ons wegjagen van deze land. Nee. Wij betalen ook belasting. Alles. Ja, toch? Maar heb je het wel gevolgd op televisie dat de minister wil geen lintjes geven aan die mensen, die vrijwilligers. Omdat ze vrijwilligerswerk deden om de asielmensen te helpen. Ze zeggen nee, ik geef niemand lintjes die goed werk doen om asielmensen te helpen. Nee, moet helpen. Eten geven, geld geven, asielzoekers. Ook mens. Iedereen is mens. Waarom niet helpen? Eigenlijk. Maar zij zegt liever niet. Nee, ik ben niet met die mensen eens. Nee, kan niet. Hun moet ook leven, hun moet ook werken. Hun moet ook wat verdienen hier. En wat ze doen, hè. En als je de minister nu wat zou kunnen zeggen, wat zou het zijn? Als je zou zeggen aan de minister, wat zou je de minister zeggen? Wat zegt u? Als je tegen de minister een boodschap hebt, wat zou je de minister nu zeggen? Wat zou je zeggen? Ik ga zeggen, je moet mensen helpen, je moet mensen werk geven, eten geven. Ja, dat zit. En aan Wilders? Nou, nee. Ja, Gelukkig niet hoor. Gelukkig niet. Oké, de groeten aan Wilders zeg jij? Ja, nee.
Oké, nou, dankjewel voor je gesprek. Heeft u nog mensen de groeten doen? Ja, voor welke mensen was het? Ja, iedereen mag iedereen de groeten doen. Mijn dochter, voor mijn zoon, voor mijn kleine kinderen, voor hun groentje doen. Maar wij zijn allemaal Nederlanders. Hoe is dat helemaal? We zijn allemaal Nederlanders en we hebben het recht om hier te wonen. Ja? Ja? Oké, goed zo is dat. Oké, goed. Ik wens je een fijne dag verder. Maar ja, wij zijn samen. Wij wonen bij elkaar. Oké, goed is dat. Samen leven. Ja toch? Ja, helemaal eens, helemaal eens. Samen wonen. Wij zijn samen wonen. Goed, ik ga u bedanken. Ik wens je een fijne dag, ja? Kan niet. Niemand ons wegjagen deze land. Nee, we gaan nu weg. Oké, fijne dag, hè? Alsjeblieft, niemand ons wegjagen deze land. Ja, Bradangasa, dit was het ook alweer. Kultuurus TV speciaal voor jou hier op de Blaakmarkt. En u ziet het, Blaakmarkt, waar je elke dinsdag en zaterdag je boodschappen kan doen. En je weet niet vergeten, het is gezellig. Heel veel mensen komen hier uit alle windstreken naar de Blaakmarkt. Hier heb je de metro, hier heb je de trein, de bus. En natuurlijk, het is lekker druk. Lekker weer. Goed mensen, dit was het ook alweer voor vandaag. Kultuur TV speciaal voor jou hier op de Blaakmarkt. Ik ga zeggen, nou, tot de volgende keer weer. Blijf ons subscriben, geef het door. Meld u aan, abonneer, ja. Volg ons. En ja, we doen het speciaal voor jullie natuurlijk. Kultuur TV speciaal voor jou. Nou, blijf wel. En ik zal zeggen, tot de volgende keer. Tamboe. Mr. Pebble Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647-03/06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
generation.